Ik had nog willen zeggen dat ik van je hou, maar jij moest naar een feestje en je moest en zou. En daarom had je haast en ook geen tijd voor mijn gelul. Dat kan toch ook wel morgen wel, al die flauwekul. En ik probeerde nog te bellen, midden in de nacht heel laat, om te zeggen dat ik van je hou en hoe het met je gaat. Maar je stuurde mij een appje en daar stond alleen maar in: er zijn hier heel veel mensen, dus bellen heeft geen zin. En ik lag daar maar te woelen, in mijn eentje, in mijn bed, en te denken aan de dingen die ze niet had gezegd. En gisteren was er ook al iets, hè? Ze deed een beetje vaag. En misschien moet ik er wat van zeggen, en misschien moet dat vandaag. En later op de middag zaten wij op een terras en ik vroeg je naar je vrienden en hoe het feestje was. Maar alles wat jij zei was ja, nee, best een beetje wel. En voordat ik het wist, vroeg ik: is er een ander in het spel? En toen keek je zo geschrokken, je zei: oh, mijn lieve schat. Ik was gewoon wat druk aan het doen en daarom denk je dat. En ik weet dat je bezorgd bent en ik heb een dikke kater, maar je moet niet zoveel stressen, want dat doe je toch wel vaker. En toen werd ik weer wat rustig, ging ik 's avonds naar een feestje om zelf wat te ontspannen. En daar zei iemand: hé, weet je, ik fietste gisteravond laat langs een cafeetje in de stad en ik wilde nog wat drinken. En het grappige was dat er was daar helemaal niemand, behalve jouw vriendin. En ze zat daar maar te staren en ze had denk ik geen zin om eventjes te praten. En ik weet het ook niet hoor, maar het leek alsof ze wachtte. Dus toen fietste ik maar door. In de loop der jaren ben ik heel wat kwijtgeraakt. Zo had ik ooit een sjaaltje dat mijn moeder had gemaakt. Blauw met zwarte strepen, niets bijzonders of speciaal. Maar op de hele wereld was er eentje maar, die sjaal. En toen ben ik hem verloren in een cafeetje in de stad. En daar kwam ik dus pas achter toen ik besefte dat het te laat was om nog terug te gaan. We waren al te ver. En het is ook maar een sjaaltje, het is ook maar een sjaaltje, het
is ook maar een sjaaltje. Het is geen ramp, het is niet erg. Maar dingen zijn maar dingen. Je komt er overheen. Van alles wat ik kwijt ben, is er eigenlijk maar één ding dat ik echt terug wil. En ik zeg dit met een zucht. Van alles op de wereld wil ik het liefste mijn lichaam terug. In de loop der jaren ben ik heel wat kwijtgeraakt. Zo had ik ooit een boekje dat ik zelf had gemaakt. En daarin stonden dan teksten, het begin van een roman. En de titel was Verhalen van een oude jonge man. En op een dag was ik verstrooid en toen heb ik het weggegooid. En ook al ging dat dan per ongeluk, ik voelde mij berooid. Van al mijn mooie plannen, al mijn 17 romanen. In de fik gevlogen, in een vuil verbrandingsoven. En ik kan het niet geloven, want ik zie het nooit meer terug. Maar dingen zijn maar dingen, je komt er overheen. Van alles wat ik kwijt ben, is er eigenlijk maar één ding dat ik echt terug wil. En ik zeg dit met een zucht. Van alles op de wereld wil ik het liefste mijn lichaam terug. In de loop der jaren zal ik altijd blijven zoeken in de allervreemdste gaten en de allervreemdste hoeken. Want ook al ben ik dan een geest en een geest en een geest en verder niets, die geest die moet toch ergens zijn, dat is tenminste iets. En wonderen gebeuren, dus ik geef de moed niet op. Ooit komt er een briefje met een grote envelop. En op dat briefje staat geschreven, en dit is een mooi verhaal. Maar we hebben je kunnen vinden, want je naam stond op het label. Op het label dat genaaid was door je moeder op je sjaal. Handdrogers en grenzen en kleren die niet staan. Waarom zijn er zoveel dingen die niet werken en toch bestaan? Is er leven na de dood of komt de dood dan na het leven? En hoe kunnen knuffels gratis zijn, want ze krijgen is ze geven. Hoeveel tic-tacs in een doosje en waarom niet eentje meer? Waarom zeiden mensen vroeger, soms naast vroeger ook wel leer? Als een lemon een citroen is, what the fuck zijn dan limoenen? En daarom vraag ik mij steeds af,
Wanneer gaan we zoenen? Wanneer gaan we zoenen? Waarom eet je frietjes met je handen? Waarom aardappels met een vork? Wat te denken ontologisch van een elfje of een ork? Al die vragen die maar prangen in het diepste van mezelf. Waarom zeg je 21 niet? Waarom zeg je 11? Is een kleur eigenlijk een eigenschap of gewoon een stukje licht? Doe je een appel in het doosje, doe het doosje dan eens dicht. Dan is die appel kleurloos, het is niet eens een groene. Daarom vraag ik mij steeds af, wanneer gaan we zoenen? Wanneer gaan we zoenen? Vrouwen dragen broeken, waarom mannen dan geen rokken? Naar de hoeveelste dimensies gaan mijn aanstekers en sokken. Vandaag is het 0 graden, het wordt morgen 2 keer kouder. Hoeveel graden is het morgen dan? En waarom word ik ouder? Waarom maken ze geen kattenvoer met een muizensmaak? Waarom moet ik naar de waarzegger met een afspraak? Waarom is de boksring vierkant? What the fuck is aan de hand? Krimpt een schaap ook in de regen? En wat is het verband tussen arts en auto? Waarom heet er zo een blad? Oh, wacht even, dat weet ik wel. Dat is dus omdat je vroeger juist als dokter juist een auto nodig had. Waarom is de sportschool een fijne plek, maar sjouwen super kloten? Waarom gebruik ik een synoniem voor mijn testikels om iets verbaal mee af te stoten? Ah, sta ik hier te dromen, of zijn het visioenen? Daarom vraag ik mij steeds af, oh, daarom vraag ik mij steeds af. Daarom vraag ik mij steeds af, wanneer gaan we zoenen? Wanneer gaan we zoenen? Wanneer gaan we zoenen? Oh, wanneer gaan we zoenen? Ja, wanneer gaan we zoenen? Oh, wanneer gaan we zoenen? Oh, wanneer gaan we zoenen?